Nou, we gaan het gewoon doen. Dat zijn de Doelleazen mensen. Misschien vindt Paul het ook nog wat, ik weet niet. Die is echt... Doelleazen, back on the track again. Giving you the hardcore. De lente, wie prachtig, het zintje schiende strak. Ik zoek een blokje om, net te let, we hebben om op het fietske, mijn gemak. Maar wie eerste mag, rek ik in de bak, het promes die op wijn. Ik zei het paard, bing, guster, het wordt al tjuster en ze zijn. Kom nou maar mij, here we go. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom nou maar mij. De mem, ja de mem van Doutzen. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom nog bij mij. De mem van Doutzen. Haha, Doelleazen, back on the track again. Here we go. Come on, come on. Van smaak vrijdag. Van de fiets, zij boeken manjelits. Kom maar eens mij niet, maar ik ga de appels keer en misschien wel meer. De dij, die is nog lang net waar ze pakte me toen beet. Een kommie is te neet, niet zoals ziet, zegt ik reken u te tiet. Toen die vrouwen het achter, bloeide heel prachtig in eerste markt. Een belde strijd, ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom dan maar mij. Ja de mem van Doutzen. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom dan maar mij. De mem van Doutzen. Oh yeah, come on, we gonna do it once again. Here we go. Doelleazen. De mem van Doutzen. Hè, nu al afgelopen. Dat snel je, hè? Maar eventjes voor mijn idee, hè? Maar goed, misschien is dat ook de grap. Maar zijn het dan de memmen als in de titel of is het de moeder? Want ik moeder. Alles. Dat blijft de grote vraag. Nee, oké, maar dat is oké. Dat is de dubbelzinnigheid. Nee, oké, prima. Maar officieel betekent het echt moeder, de mem. Ja.